Rijden op de A58 gaat extra tijd kosten. Het is woensdag 13 november. Dit is Zeeland Nu. Kabinet verlaagt snelheid op snelwegen. Griep bedreigender voor Zeeland dan overstroming. En weer een plan voor snellere trein naar de Randstad. Dag dames en heren, Zeeland wordt een langzame provincie, op de weg dan tenminste. Vanochtend kondigde premier Rutte aan dat op alle snelwegen in ons land maar 100 km per uur mag worden gereden. Een autorit tussen Vlissingen en Berg op Zoom duurt daardoor straks 7 minuten langer. En er komen meer snelheidsbeperkingen voor Zeeland. Want al eerder werd bekend dat de snelheid op de N57 tussen de Oosterscheldekering en de Veerse Gaddam van 80 naar, of liever gezegd van 100 naar 80 kilometer gaat. Ook komt er een inhaalverbod op de kering. Deze beperking moet vooral de veiligheid verbeteren. Ja, langzamer rijden dus in Zeeland op de A58 en de N57. Op onze site ziet u dat dat voor de A58 eigenlijk maar heel weinig oplevert aan stikstofwinst. Maar hoe dan ook, werk aan de winkel voor het bedrijf Knieriem uit Goes, dat verkeersborden maakt. Zij zijn er klaar voor. Onze productiecapaciteit die is zo groot dat als wij in de gelegenheid zouden zijn om alle borden te mogen vervangen van 130 kilometer, dan zijn we binnen een week klaar. Jacco Haring maakt met zijn bedrijf dagelijks honderden verkeersborden. Als het kleintjes zijn, dan zijn het er honderden. Maar op het moment dat je borden hebt van 1 meter bij 1 meter of 90 bij 1,30 meter... of zoals de 100 kilometer borden straks, die zijn 1 meter breed, ja, dan zijn het er iets minder. Er is voor nu nog geen bestelling gedaan voor nieuwe verkeersborden. Maar mocht dat wel zo zijn, dan kunnen ze meteen aan de slag. Misschien dat we 's avonds wat doordraaien, maar dat zal weinig invloed hebben op de reguliere bedrijfsvoering. Wat zijn de grootste risico's voor Zeeland en hoe groot is nou de kans op een ramp? De veiligheidsregio heeft een nieuw risicoprofiel van Zeeland gemaakt met opvallende uitkomsten. Als u denkt aan een mogelijke ramp in Zeeland, wat is dan het eerste wat u te binnen schiet? Nou ja, eigenlijk een oorlog of watersnoodramp misschien. Dat er iets met de kerncentrale gebeurt. Vroeger zou ik denken aan de kerncentrale. Maar nu ga ik toch meer richting naar een terroristische aanslag. Rampen. De regering onderhand. Dit is de nieuwe Zeeuwse risicokaart, uitgelegd in een afbeelding. De regering staat er niet op, maar wel een overstroming en problemen met de kerncentrale. Die kunnen inderdaad verstrekkende gevolgen hebben voor Zeeland, maar de kans is klein dat ze gebeuren. Het grootste risico met de hoogste waarschijnlijkheid is een grieppandemie. Heel veel risico's hebben we bekeken. Er zijn er zelfs 42 in Zeeland. Maar de grieppandemie bijvoorbeeld is er één die valt eigenlijk wel op door de hoge waarschijnlijkheid. En dat betekent dat die kans dat zich voordoet vrij groot is. Ten opzichte bijvoorbeeld van een ongeval met de kerncentrale. Maar wat is een grieppandemie eigenlijk? Een pandemie is iets nieuws. Dat is een virus wat we nog niet kennen of wat heel lang geleden er was. Maar de meeste mensen hebben dan geen bescherming. Een grieppandemie kan ook in een milde vorm plaatsvinden. Maar het kan dus ook verstrekkende gevolgen hebben. De crisisorganisatie moet voorbereid zijn op het worst case scenario dat je wel een ernstige pandemie kan hebben. Waarbij dus een groot gedeelte van de bevolking uitvalt van het dagelijks leven. Onderschatten wij misschien met z'n allen die griep? Nou, ik denk wel een beetje, ja. Want het griepvirus is in zoverre best slim. Het verandert iedere keer een beetje. Dus ieder jaar is het een beetje anders. Maar 1 keer in de zoveel jaar is het heel erg anders. En dan heb je een bevolking die nog nooit zoiets is tegengekomen. En dan, als het dan ook nog eens een ernstig type is, dan vallen echt heel veel mensen om. Vooral lichamelijke hygiëne en extra handen wassen kunnen een grieppandemie vertragen en tijd winnen om een vaccin te ontwikkelen. De geneeskundige hulpverleningsorganisatie in de regio, kortweg GOR, houdt bij een grieppandemie het overzicht in de provincie en oefent er jaarlijks voor. Wat gebeurt er als er een griep komt? Dan valt er ook personeel uit. Je hebt te maken met veel slachtoffers of patiënten. Nou ja, daar kun je heel goed plannen van tevoren op maken van hoe gaan we dat zelf zo goed mogelijk proberen te handelen. En ik werk dan bij de geneeskundige hulpverleningsorganisatie in de regio, de GOR. En wij proberen juist die plannen aan elkaar te verbinden en ook regionaal te kijken van, nou ja, stel dat dat ene ziekenhuis het niet meer aan kan. Hoe gaan we dan bijvoorbeeld patiënten herverdelen? Dus wij kijken vooral regionaal als een soort netwerkregisseur naar die hele witte keten. Maar moeten we nu massaal extra zakdoeken en keelpastilles in gaan slaan? Hoe waarschijnlijk is zo'n pandemie? Ja, dat weten we eigenlijk niet zo goed. Wat we wel weten is dat die komt, alleen niet precies wanneer.
Maar het is niet zo dat je het kan voorkomen, een pandemie. Daar heb je geen vat op. En tegenwoordig met de beweging over de wereld, de vliegreizen en de transporten, gaat het ook heel snel de wereld rond. Dus in 1914, die Spaanse griep, dat heeft langer geduurd. Nu is het sneller hier. En ze zeggen ergens tussen de 10 en 50 jaar zit er steeds tussen. We hebben er een gehad 10 jaar geleden ongeveer. Dus ja, het kan volgend jaar er alweer zijn. Maar het kan ook nog 50 jaar duren. Zodra de gemeenteraden het nieuwe risicoprofiel hebben goedgekeurd, kan de veiligheidsregio ermee aan de slag. We begonnen de uitzending met de verlaging van de maximumsnelheid voor de auto. Maar voor de trein in Zeeland geldt straks het tegenovergestelde. De treinreis van Vlissingen naar Amsterdam moet een half uur korter worden. Dat plan hebben de NS en ProRail opnieuw gepresenteerd, maar nu met meer details. Het is de bedoeling dat er straks 2 keer per uur een intercity gaat die harder rijdt en de kleine stations overslaat. Ik heb in dit plan ook gezien dat we aan de ene kant willen versnellen, dus die intercity-verbindingen oplossen. En de andere kant dat je ook via een sprinter kunt werken. En die sprinter die bedient dan op de Zeeuwse lijn met name die kleinere stations. Er zijn grote financiële tekorten bij de afdeling Veilig Thuis van de GGD Zeeland. In een brandbrief van het kabinet spreekt de organisatie van een tekort van 8 ton. De Veilig Thuis-organisaties geven in heel Nederland hulp bij huiselijk geweld of kindermishandeling. De GGD Zeeland geeft aan door de financiële situatie minder zicht te hebben op onveilige situaties in de provincie. Daarnaast is er ook te weinig goed personeel te vinden. Als eerste Nederlandse vrouw liep Roxanne Magielsen uit Goes 9 marathons in 1 jaar tijd. Eerst de Big Six met onder meer Tokio, Berlijn en New York. En afgelopen zondag sloot ze haar jaar af met de marathon der marathons, die van Athene. Een ongekende prestatie voor een cafébaas zonder training. Op dat moment denk je eventjes, kijk je even naar boven, naar degenen die er niet meer zijn. Of aan degenen die ook een strijd moeten leveren, alleen op een andere manier. En dan zeg ik, Rox, hup, gaan. Dat zeg ik dan ook gewoon tegen mezelf. Zo van, dit is het minste wat ik kan doen. Ja. Alle kilometers die Roxanne loopt zijn voor stichting Kika. Haar doel is om €100.000 in te zamelen voor kinderkanker en om de Big Six, de grootste marathons ter wereld, uit te lopen. Ik hou van een uitdaging en aangezien nog nooit iemand dat had gedaan, is het natuurlijk een hele uitdaging om dat te bereiken. En er werd tegen mij gezegd dat het onmogelijk was. Nou, dan ga ik die uitdaging graag aan. En dus vloog ze naar Tokio, naar Boston, Londen, Berlijn, Chicago en New York. Ja, ik heb niet getraind, het hele jaar niet. En ik heb het ook bereikt. Kijk, ik heb niet de tijden gelopen die ik normaal zou lopen als ik zou trainen. Maar dat was uiteindelijk ook niet het doel. Het doel was om met deze knie, deze marathons, gezond voor zover als kan uit te lopen. Roxanne verscheen aan de start met een kapotte knie. Kapotter kon niet, volgens de arts, maar ze ging door. Iets in mijn lichaam zet alles uit. En de eerste 5 à 10 kilometer doen ontzettend pijn. En vanaf dat moment dan komt de superwoman in mij omhoog. En dan vlieg ik over dat parcours alsof ik gewoon een normale loper ben die al heel veel training in de benen heeft. Maar ja, het gaat vanzelf. De afgelopen marathon heb ik voor mijn tante gelopen die vorige week te horen heeft gekregen dat ze baarmoederhalskanker heeft. Dus ja, het is elke marathon weer anders hoe je hem loopt en waarvoor je het doet. Geeft dat kracht? Ja, zeker. Dat heeft, natuurlijk, zij gaan door je gaat er samen eigenlijk de strijd aan. En dat is niet alleen met het marathonlopen, maar ook met het geld inzamelen. Dit is wat ik kan betekenen voor mensen en dit is belangrijk. Criminele activiteiten op bedrijventerreinen zijn moeilijk te voorkomen. Goes en Terneuzen proberen de misdaad te lijf te gaan door afspraken vast te leggen in een keurmerk veilig ondernemen. Maar Capelle, het afgelopen jaar geteisterd door de vondst van enorme hoeveelheden cocaïne, sigaretten en illegaal wapenbezit, die doet het op een andere manier. Nou, je kunt
activiteiten van criminelen nooit helemaal voorkomen. Je kunt geen 100% veilige gemeente hebben. Als gemeente Capelle werken we samen met de politie en andere overheden er wel hard aan om een veilige gemeente te maken. Het keurmerk Veilig Ondernemen, is dat nou de oplossing om misstanden op een bedrijventerrein tegen te gaan? Ik vraag het onder andere aan de voorzitter hier zo in Terneuzen, Jeroen de Feiter. Wat brengt het jullie? Ik denk dat het keurmerk niet per definitie misstanden tegengaat, maar het is natuurlijk een goed hulpmiddel. Hè. We zitten regelmatig samen met brandweer, politie, gemeente. En daarmee heb je toch veel meer zicht op wat er gebeurt in je gebied. En als er iets gebeurt of als er iets aan de hand is, dan kun je ook makkelijker daarop inspelen natuurlijk. Wat wij in Capelle merken is dat we zijn een kleine gemeenschap waar de wethouders, burgemeester, politie, brandweer goed benaderbaar is. En daar hebben we eigenlijk geen keurmerk voor nodig. We hebben afgelopen jaar ook met de ondernemers om tafel gezeten. Wat kunnen we doen om het bedrijventerrein aantrekkelijker te maken? Er zijn plekken waar we kunnen werken aan verlichting. Er wordt gesproken van kunnen we de beveiliging misschien verbeteren. Maar ook ondernemers kunnen zelf wat doen. Als er een nieuw bedrijf naast hen komt waarvan ze denken van ja, ik weet niet wat ze doen. Bel eens aan, maak kennis en hou een oogje in het zeil samen. Ja, maar weten zij als zij dat contact niet krijgen wie zij moeten benaderen bij een gemeente, politie of brandweer? Nou, ik denk dat de meeste ondernemers echt het telefoonnummer van de politie wel kunnen vinden. En ook de gemeente Capelle, midden in het dorp, is prima benaderbaar. Dan staan we hier op een gedeelte van het bedrijventerrein in Terneuzen. Ik kan niet precies zien wat voor bedrijven hier zitten, maar hebben jullie daar wel goed zicht op? Ja, absoluut. Ja, we zitten natuurlijk regelmatig samen. Hè. We hebben 5 bijeenkomsten per jaar, spreken we elkaar vaak. Ja, we hebben 140 bedrijven, dus nooit iedereen is altijd aanwezig. Maar je kent elkaar wel allemaal en anders is er wel iemand die de buurman kent. Of... Dus het zorgt ook voor verbondenheid met elkaar? Ja, weet je, iedereen heeft het druk. Iedereen is aan het werk en overdag komt het er allemaal niet van. Maar als je op zo'n bijeenkomst, dan zet je gezellig een hapje te eten en dan komen er andere dingen ter sprake. En ja, hoe het dan spreek je elkaar makkelijker ergens op aan en dat werkt gewoon heel goed. Begrijpt u dat het merendeel van de bedrijventerreinen in Zeeland dat die eigenlijk geen certificering hebben? Nee, dat snap ik absoluut niet. Nee, het is een relatief kleine moeite. Er zijn niet al te veel kosten mee geboeid. En ja, het levert gewoon echt wel resultaat op. Had dit nou voorkomen kunnen worden wat er de afgelopen half jaar is gebeurd? Ja, bij sommige dingen hoop je dat je er eerder achter was gekomen. Mensen met slechte gedachten zullen er altijd zijn, maar we willen er wel bovenop zitten. Dus we hebben dit jaar ook met verschillende overheden samen gecontroleerd. En we hebben ook gezegd dat gaan we vaker doen. Na regen in de vroege ochtend trok het vanmiddag in de loop van de dag toch nog goed open. Zeker aan de kust stond er een krachtige wind, kracht 5. Morgen weer fikse storingen. Het blijft de komende dagen bewolkt en wisselvallig. En zometeen weer een aflevering uit onze serie Zeeland Veilig. Alles dood. De bacteriën dood? Alle bacteriën dood. Heel het biologische zuiveringsproces was helemaal om zeep. De zuivering moest stil worden gelegd. Maar waar kwam die verontreiniging vandaan? Ja, dat dus zometeen. Tot zover het nieuws. Nog een fijne woensdagavond.